Nou, hier staan we bij uw strook Rede Bieten. Het is een mooie salade van mij of lekker sieren. Vooral in verzwarigingsstoezen of verzwarigingsstellingen met het een soort eten. Mooie kwaliteit in ieder geval dit hier. Dus daar ben we hartstikke wie is mij. Op Botmaspleets in Engwirm worden alle gewaaksen biologisch verbouwd. Een pad hiervan is bestemd voor zwaargroep Hovenheim, die 6 verschillende locaties had in Friesland. De gearwerking tussen een bioboer en een zwaargroep is nevens boer Volkert hartstikke logisch. Wij passen hier regeneratieve landbouw aan en dat gaat er eigenlijk vanuit van een ideologie of een visie van dat van zonnegroen krijgt zonnegreen en dus uiteindelijk zonnemeesken. En zij is uw focus eigenlijk kwam op de zwaar, want juist kwetsbare meesken die kennen wat extra zoensbroeken. Hoeveel krat hebben we nog? We hebben nog 3. Maar hoeveel krat hebben we al vol? En dan is het klaar. Dan hebben we nog heel veel over, hè? Heel over. Dan moet dit even in die blauwe bakken eigenlijk. Dus klanten die krijgen nu de skillen hier appels en de kleermaker grieten, dus die ben wasken en snijden. En die willen zo aanleveren bij ons klanten. En vervolgens gaan de chefs maar van de zwaarginstellingen bijvoorbeeld, die gaan naar mij aan de gang. En die meiden er weer wat lekkers van. De varske gerjochten die bestemd binnen voor de bewoners van de wenswachtcentra en de aannemers van Tafeltje Dekje vallen goed in de smaak. We krijgen het oogstfeest aan, dus hebben we alle chefs van Hovenheim hebben we hier uitnodigen op de plaats. Om te zeggen van waar komen de grieten en die rappels nou wij zijn mij eten sieren. En ik ben super enthousiast, ik ben heel enthousiast over de smaak en de geur van die rappels. Maar ik hoe de vastgiet van de grieten en het wordt door de cliënten wordt het ook goed ontvangen. Dat is vier. Dus ik hoop dat we dit zo vol kunnen houden. Maar daar heb ik alle vertrouwen in.